Dit is Dewi en Dewi heeft een hele bijzondere hobby. Streetdansen. Naast het lezen. En jawel, vertel over streetdance. Ja, ik ben in december wereldkampioen geworden in Moskou. En nu kom je nog even voor de nummer 1 voorlezen. Ja, COVID. Vertel eens wat over je boek. Ik ga het boek Lover of Loser, omdat het een super spannend boek is. En het gaat over Eva, die veel problemen heeft met haar stiefvader. Oké. Ga je soms naar Parijs? Vraagt Maritza. Ja, Eva snapt niet hoe ze dat weet. Wil je soms ook danseres worden? En kent Ricardo een beroemde danser bij wie je stage mag lopen? En heb je ook allemaal nieuwe kleren gekregen? Eva weet niet wat ze hoort. En vertel eens, over welk boek ga jij ons voorlezen? Over Bikkels van Carrie Slee. Het gaat over een jongen, Murat, en hij wordt heel erg gediscrimineerd. En wat vind je zelf van dat verhaal? Ik vind dat het eigenlijk heel vaak voorkomt bij buitenlandse kinderen. Oké. En ja, wat verwacht je nou van het voorlezen? Is het spannend? Ja, ik hoop dat iedereen naar me gaat luisteren. Wat moeten jullie van me? Turkie weet best wat ik wil, zegt Dave. Je moet oprotten uit de toneelclub. Je snapt het niet, hè? Niemand wil naar een toneelstuk kijken met een Turk erin. Dave houdt zijn gezicht vlak bij Murat. Jullie Turkisch begrijpen nooit iets. Jullie willen alles inpikken. De baan van mijn vader hebben jullie ook ingepikt. Murat ziet de haat in Dave's ogen. Ik wil helemaal niks inpikken. Zo mag ik het horen, zegt hij. Dan ben je morgen naar de toneelclub om te zeggen dat je niet meer komt. Begrepen? Vast Tony nu bij onze allerlaatste kandidaat. Spannend. Ja, vind je het ook spannend? Ja, heel erg. Ben je zo zenuwachtig? Nou, ja, het valt wel mee, maar ik denk dat dat nog wel komt als ik eenmaal moet voorlezen. Oké. Hey, waar gaat jouw boek over? Het gaat over een jongen, Stuffy. En het is een jongen die anders is dan andere jongens. Maar op een dag dan krijgt hij een hersenschudding. En dan komt hij in een fantasiewereld vol met rare wezens. En ja. En leef jij zelf ook wel in een fantasiewereld? Nee, maar als ik het boek lees, dan wel. Dan wel. Hey, Nina, veel succes. Dankjewel. Het is Midden-Oosten, niet Mid-Oosten, verbeterde Truus. Stuffy stak zijn tong naar haar uit. Wat eten we vanavond, mams? Veranderde hij snel van onderwerp. Rijst met linzen en bonen in tomatensaus, rauwe worteltjes en van die heerlijke grote Chinese garnalen. Volgens Tony zo nu bij de jury en spannend, want het eindoordeel is daar. Gewoon eens even kijken. Hey Jacques, wat vond u ervan? Ja, we zijn nogal onder de indruk van al die kinderen. Er zijn natuurlijk 5000 kinderen in Limburg die mee hebben gedaan. Nu hebben we de 12 beste uit heel Limburg. En dat is ook te merken ook. Want we hebben het er wel moeilijk mee. We hebben al hele discussies gehad in de jury. Maar we zijn er wel uit. Nou, vertel. Ja. Nee, dat gaan we nog niet vertellen. Dat gaan we dadelijk bekendmaken in de zaal. He? Ja, dus dat kunnen we nog niet zeggen. Ja, dat mogen de kinderen als eerste horen. Niet jullie, het spijt me. Ja. Nou, de derde plaats is geworden Pim Dupont uit Venray. Dan moet ik even dit. Hartstikke goed gedaan. Op de tweede plaats. Jongen. Dewi Costa uit Brunsum. Even kijken, je krijgt ook een medaille. En een cadeautje erbij. En een hand. Hou je vast. En de winnaar van de provinciale finale in Limburg van de nationale voorleeswedstrijd die ons gaat vertegenwoordigen in Utrecht. Dat is geworden Jasmin Mohamed uit Heerlen. Geweldig. Oh, een beker. Kijk eens even, alsjeblieft. Hey Jasmin, je hebt gewonnen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Wat vind je ervan? Superleuk. En hoe ga je het vieren? Een heel groot
visje houden. Met de hele klas? Ja. Oké, hey, dat was het. Tot ziens, tot de volgende keer. Ja, jongens en meisjes, en de Zuurse de vuurlijstwedstrijd is altijd weer een ontzettend chic feest. Jazeker. Hey, we hebben nog helemaal niet gehad over onze hobby's. Wat zijn die hobby's? Paardrijden, zingen en volleyen. Wauw, een paardrijden? Wat is zich dat? En panje biekerpelli. En is zich daar een lievelingspaard? Ja, Sharan. Oké, en wat zijn die hobby's? Voetballen en zingen. Zo, nou dat liet me duidelijk jeppen. Hey, vond je dat ook een beetje leuk in de studio? Jazeker. Dat ook? Ja, helemaal. Nou, gelukkig maar. Jeppe, dan zitten we aan het eind. Ja, dicht mogen ze aftellen, meneer. 1, 2, 3. De kinderkroom is verdicht. Ja, die doen het steeds beter, die kinderen. Kinderkroom, ja, dit is de kinderkroom. Zingen, spring de voeten om, du zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije, blije kinderkroom. De kinderkroom is verdicht. Jongens en meisjes, op 31 mei hebben we ons Kinderkroom Songfestival in Panningen. En op 11 oktober hebben we ons Kinderkroom Korenfestival in Valkenberg. En we hebben nog het heel erg leuks, want we zitten ook op huis met de Kinderkroom. Dus meld te gaan als vriendje of vriendinnetje van de Kinderkroom.